Mijn naam is Reinier van den Berg en dit is Seble, een vrolijk meisje uit Ethiopië. Door mijn gehoorapparaat kan ik weer goed horen en door een staaroperatie kan Seble weer zien. Ik weet hoe belangrijk het is om goed te kunnen horen en goed te kunnen zien. Nog belangrijker is dat in ontwikkelingslanden. Als je daar je zintuigen niet goed kunt gebruiken, dan ben je meteen kansloos, nutteloos. Je wordt als minderwaardig beschouwd. En het enige wat je nog kunt doen, is zwerven en je hand ophouden. Ik word geraakt door het werk van Stichting Dark & Light, die deze mensen juist helpt om weer gewoon te kunnen meedoen aan het dagelijks leven. Door lokale organisaties en klinieken te steunen, blijven deze operaties relatief goedkoop en kunnen ze ook op langere termijn deze mensen blijven helpen. De blinden en slechtzienden voor wie een bril of een operatie geen uitkomst biedt, worden op andere manieren geholpen om hun isolement te doorbreken. Stichting Dark & Light doet er ook alles aan om te voorkomen dat mensen onnodig blind worden. Immers, maar liefst 80% van alle blindheid is te voorkomen. Ze leiden artsen op, geven voorlichting over goede hygiëne en zorgen voor medicijnen en schoon drinkwater. Steun daarom, net als ik, Stichting Dark & Light. Want er zijn nog zoveel andere jongens en meiden, zoals Seble, die gemakkelijk geholpen kunnen worden. Maar niet zonder onze hulp. Helpt u mee?